Waar doe je het allemaal voor? Dat zal een vraag zijn die iedereen zich wel eens stelt, denk ik zo. Ik ook. Kijk, ik verzamel muziek voor gebruik op de radio. Dat lijkt mij een vrij geldig alibi voor mijn tamelijk ongebreidelde verzamelwoede. Maar ik heb natuurlijk ook zat staan dat ik nooit op de radio zal gebruiken. Rotterdamse punk, dat staat hier ook wel tussen. Klassiek zangeres Ellie Ameling daar ergens. Religieuze zangkoren. Dat komt voor een belangrijk deel als vanzelf naar me toe. Ik ben een soort spullenmagneet. Mensen weten me te vinden. Waar ik ook wel blij om ben. En dat zet ik allemaal hier neer. Netjes op alfabet. Dat bewaar ik. Waarom? Als ik er toch niks mee doe. Nou, ja, je weet het nooit. Ik stel me wel eens zo voor dat als ik ooit onder lijn 4 kom, tramlijn 4, dat mijn vrouw dan het stadsarchief belt. Dan komen ze het allemaal halen. En ja, over 50 of 100 jaar zal iemand mij dankbaar zijn die dit allemaal tegenkomt in het stadsarchief. Dat vind ik een prettige gedachte, dat ik het niet alleen maar voor mezelf doe, maar dat het ook iets betekent voor anderen. Dat het betekenis heeft in een sociale context. Dat is denk ik voor iedereen wel belangrijk bij de vraag waar je het allemaal voor doet. Dat je het gevoel hebt dat je niet alleen maar voor jezelf leeft. Ik was dan ook blij toen ik laatst een mailtje kreeg. Er was een meneer overleden. En daar gaat het licht aan. Er was een meneer overleden en ze zochten muziek voor zijn uitvaart. En het was heel specifieke muziek. Lampje aan hier zo. Die man had in een religieus zangkoor gezongen. En vooral één plaat waren ze in geïnteresseerd. Daar wilden ze twee nummers van draaien. Of ik die misschien had, die plaat. Nou, geloof het of niet. Maar ik heb in dit kamertje allemaal zangkoren, religieuze zangkoren uit de regio Rijnmond. De credo-zingers staan hier. Deo Cantemus, het interkerkelijk jongerenkoor, geloof ik. Orgelplaten en ook een heel schapje van het pelgrims, het christelijk pelgrims mannenkoor. Hier zo, kijk maar even mee. Allemaal platen van hetzelfde koor. En dit is hem meteen al, de plaat die ze zochten. O Heer die onze Vader zijt. Dus daar heb ik twee nummers van overgezet en opgeknapt. En als het goed is, zijn die inmiddels gebruikt bij de uitvaart van die meneer. Dus die hierop meezingt. Nou heb ik zelf totaal geen affiniteit met religie, religieus gevoel of zo. Maar deze hele actie, dat ik dat voor mensen kan doen, dat zie ik wel toch als op een of andere manier zingevend. Ik denk dan wel, daar doe ik het nou voor.